In het Wetterskip ben we 13 weken lang efter de schermen bij Wetterskip Friesland. We zoenen het naar de droogte van deze simmer haast verjitten. Maar het rijdt een soort in Friesland. Uiteindelijk bedarrt het de meeste Rijn in de Waadzee bij Lauwerzeeg. Maar hoe komt die wetterdruppel nou in Lauwerzeeg? En waar komt er dan al hier langs? Om dat uit te vinden geven we op een paard met rajonbeheerder Robert Kazemier. Hij komt er al aan. Hij zoekt de wijs naar gemaal Makkum bij Bozem. Een van zijn grootste gemalen. Dit is het poldergemaal. En dit heet Makkum. Net een dwarp Makkum, maar Makkum het polder. Het is vlak bij Bozem zoals ik zei. En die zorgt voor een goed wetterpeil hier in de polder. Dus al het overtollige wetter wat in de achterliggende polder te vol is, die meldt hij eruit. Zoals je nou doet. En dat overtollige wetter dat brengt er naar de boezem toe. Dus dat meldt er omheen. Uit gemaal Makkum komt het water in de Friese boezem. Nou, gemaal Makkum staat ergens tussen Sneek en Leeuwarden. En daar zal het 3 wegen op kunnen. Richting het IJsselmeer. Richting Hallingen naar de Waddenzee. Of richting het Lauwersmeer. 70% van het overtollig water in Friesland dat gaat naar zee. Of via het Lauwersmeer naar zee. En 30% van het water dat wordt bemalen via het gemaal bij Stavoren of bij Lemmer, het Woudergemaal. Mijn rayon is een lietse 10.000 hectare. En daar zitten honderden pijlgebiedjes en dat kun je hier op deze kaart zien. Al die kleurtjes en al die lietse vakjes hier, dat zijn al die verschillende pijlgebieden waar een pijlbesluit voor is. En dat ben ik het al niet erin staan. En dat is een beetje de richtlijn waar ik me aan houden moet. Ja, het Friese watersysteem is wel heel gedetailleerd. Dan wemelt het van de grote getallen. Maar we hebben meer dan 7000 pijlvakken, ongeveer 600 polders. En we hebben een hellend gebied via stuwen die dat water in Friesland allemaal afvoeren op de Friese boezem. En als we een verzadigde bodem hebben, dan is 1 mm neerslag hetzelfde als 3 miljoen kuub. En als er dus 10 mm valt op een winterdag, dan moeten we 30 miljoen kuub afvoeren. En dat is een hoeveelheid die wij met de spuisluizen in 2,5 dag kwijt zijn. De boezem dat bestaat al eeuwen. Het is begonnen met groepen boeren die zeggen van ja, ons land is te nat. En we stellen een molenaar aan en het overtollige water, dat pompen we bij onze percelen vandaan. En dat kan alleen als we onze percelen scheiden van ander water. Dus dan krijg je een polder ten opzichte van een water wat het water ontvangt. En dat is dan in dit geval de Friese boezem. Maar de sloot die je hier voorziet, die gaat via een buis onder de Murk door. En die komt achter het gemaal eigenlijk aan in de sloot die wordt bemalen door het gemaal. En je ziet het niet, je moet het weten. En er zijn heel veel van dit soort oplossingen bedacht in Friesland. Het spaart weer een gemaal uit, dat is het voordeel. Want we hebben al heel veel gemalen. En dit is één voorbeeld waar een gemaal wordt uitgespaard. Maar anders hadden we nog veel meer gemalen gehad. Vaak zie je thuis al even van, er wordt onderhand met de gemaal. Dus mocht er dan wat wezen, dan weet ik van, daar maak ik eerst even heen om te resetten of wat te verhelpen. En dus daar begint mijn werk daarmee. En dan gewoon het weer, dan maak ik andere dingen van. Dus vaak, ik ben 2-3 dagen bezig om al die lietse gemaaltjes die ik met de hand bezinnen moet en hekkel moet, om daar bij deel te gaan. Dus dat is de hoofdzaak van mijn werkdag, zeg maar. Ja. Dus dan ga ik gewoon meer rond het mijn rayon en dan bij de gemaaltjes deel, bij de stuwendeel en dingen laten en dan Nou, ik vind het mooi om boeten te werken. Ik ben echt een boetenman. Dus het grootste gedeelte van mijn werk speel ik boeten na. En ik maak graag mijn wetterbootje van jongs af aan al. Dus dat komt zo mooi samen. Beter als een kantoorbaan, hè? Zeker. Ik zou net graag heel kantoor zetten willen. Robert hield van het simmer smoordruk maar de droogte. Dan prut de pijl omheen en de gemalen wat omheen, zodat ze het pijl wat hoger wordt. Zodat ik in de uithoeking van de polders hekken wetter kan. Maar dat weer vaak nog wel wat lastig. Omdat er de prutte begroeiing in de sletten. En er kwam natuurlijk geen wetter van boven. Dus dat moet al je via inlaten. Moesten we het inletten vanuit de boezem kunnen we dan wetter inletten in de polder. Zodat er vast geen wetter
komt. We hebben in 2018 een heel droge zomer gehad. En dan loop je wel een beetje tegen grenzen van je systeem aan. Voor Friesland was het dat wij voldoende water uit het IJsselmeer in konden laten, maar het onvoldoende gedistribueerd konden krijgen naar de polders toe. En niet overal het water konden krijgen als er ook beregend werd. Ik ga hier aan een gemaaltje, werd altijd wel redelijk wat rotzooi vallen uit. Dat hebben we ook even heen en heen. Nadat ik er aankom bij zo'n gemaaltje, doe ik hem altijd eerst even aan. Je kan hem weer er gewoon aan doen. Zo, heb je er best in? De Rijndrip die bij gemaal Makkum in de Makkumerpolder deelkaam is, gaat via de boezem naar Ljouwert en dan op naar Dokkum en Nijessielen. Ja, bij Dokkum Nieuwezijlen geven wij ook dagelijks door welke standen noodzakelijk zijn. Dus hoeveel miljoenen kubus wij kwijt willen via Dokkum Nieuwezijlen. Dat wordt bediend door medewerkers van de provincie Friesland, die ook de Willem-Loreesluis bedienen, die ernaast ligt. En wij liften op hun mee. We geven dus door wat de stand is van de schuif en zij doen de schuif open en dicht. Via Dokkum Nieuwezijlen en richting Dokkum Nieuwezijlen via de Dokkum Grootdiep, de Zwemmer, Dokkumeree stroomt dat richting het Grote Lauwersmeer. En dat beheren we samen met Noorderzeilvest. Althans, dagelijks geeft Wetterskip Friesland aan Noorderzeilvest door hoeveel miljoen kub wij afwateren op het Lauwersmeer. Het is een hele korte tijd waarin je het water kunt lozen. Dus je moet heel goed weten wat je doet. Het zijn gigantische hoeveelheden in een hele korte tijd. Dus je moet gewoon van tevoren een berekening maken en dan moet je rekening houden met de omstandigheden. Is het droog, is de boel verzadigd, komt er nog veel neerslag aan. En dan maak je een inschatting op samen met een berekening die altijd nog op de hand wordt gemaakt. En dan ga je het water afvoeren. En als het tegen zit, dus de buitenwaterstanden niet laag genoeg komen, dan kan het Lauwersmeer niet spuien. Dan kan na een paar dagen ook bij Dokkum en Nieuwezijlen en de Friese sluis bij Zoutkamp ook niet worden gespuit. Maar dat zien we dan ook vooraf en dan kunnen we tijdig het gemaal bij Stavoren, het Hooglandgemaal of het gemaal bij Lemmer aanzetten, zodat we toch het grootste deel van het overtollige water dan via het IJsselmeer kwijt kunnen. Vooral in de winterperiode komt dat bijna 2 keer in de maand met doodtij kan dat voorkomen. Ja. En dat hangt als het heel slecht weer is natuurlijk en de druk is op de kust, dan komt dat vaker voor. Ik zal een gemaal op Lauwersoog in de toekomst niet uitsluiten. Momenteel kunnen we nog volop en voldoende gebruik maken van afvoer onder vrij verval. Dus als we nu het gemaal al hadden gebouwd, zouden we dat gemaal heel weinig of nauwelijks inzetten. En dat is de afweging bij deze maatregelen van je moet het niet te laat doen. Maar als je te vroeg bent, dan bouw je wel een duur kunstwerk. En als je dat niet gebruikt, dan is het te duur. Nou, we zien het water uit het Lauwersmeer nu de Waddenzee instromen. Dat water is wat bruiner en wat minder sliprijk. En in de verte, daar bij die rode boei en die groene boei, zie je eigenlijk het front van het bruine water uit Friesland en Groningen de Waddenzee instromen. De Waddenzeewater is wat grijzer. Dus ja, hier raken we ons water kwijt. Van Zimmer had Rommet een aantal inlaten ieperzet, maar van de rest maakt die weer dicht. Hoe is er in de polder vol met water uit de boezem? Nou, we hebben het jestig wordt, hoeven geen water meer in te letten. Dus ik ben nu bij al die inlaten delen om ze al hier dicht te draaien en winterkleed te maken. Ja, het Friese watersysteem is wel heel gedetailleerd. Dan wemelt het van de grote getallen, maar we hebben meer dan 7000 peilvakken, ongeveer 600 polders en we hebben een hellend gebied via stuwen die dat water in Friesland allemaal afvoeren op de Friese boezem. En als we een verzadigde bodem hebben, dan is 1 mm neerslag hetzelfde als 3 miljoen kub.
En als er dus 10 mm valt op een winterdag, dan moeten we 30 miljoen kuub afvoeren. En dat is een hoeveelheid die wij met de spuisluizen in 2,5 dag kwijt zijn. En het is ook een hoeveelheid water die we in 1,5 dag kwijt zijn met en de spuisluizen en het Hooglandgemaal en het Woudergemaal te Lemmer. Sjoch na je wieken weer naar het wetterskip, want dan verdiep je we zien de versilting. Wat is dat nou correct? En wat zijn de gevolgen? Dus Jon hoofd weer bij, zit een praatje over en hij zei, ik wil wat nog mooi. Hij zei, dat wetter is daar zo wat, daar kan beesten absoluut net op leven. Ja, toen ging buis was de bel rinkelen van, ja, is nou zo slim. Sjoch na je wieken tiesje weer naar het wetterskip.